Again. Nine. Skip Candelaphy. Boy, boy. Over the young. Every They Saturday. want see me fall. CMA Matendo Radio. sabita na barki prosensi. Only they want see me fall. Matendo sabita na barki prosensi. They want see me fall. Over the young. Matendo sabita na barki prosensi. Only they want see me fall. Matendo sabita na barki prosenja. Barkie Prosensu. Waarschijnlijk wordt deze de laatste voor wat betreft het Pagara season. We hebben aardig wat vuurwerk afgestoken. En je hebt genoten van die overgang van het jaar. Hier en daar wat mindere momenten. Maar 2025 naar 2026 mochten we doortrekken. Net zoals je Happy New Year mag blijven zeggen in de maand januari. Sommige mensen zeggen nee. Happy New Year kan ik zeggen tot en met 5 januari. Voor de andere persoon geldt tot en met 15 januari. Wel, voor mij is het de hele maand januari nog een Happy New Year. Want er zijn nog 11 maanden die eraan zitten te komen. En wil je wel beleven in goede gezondheid. En zoals het al eraan toe gaat, doe je je best om er het beste van te maken. That's it. Vandaag een nieuwe gast. Heb je niet eerder gezien, misschien nog niet van gehoord. Maar ik ben blij dat hij hier is. Hij heeft een heel heerlijke drank gebracht. Maar de naam van de zaak staat erop geschreven. Dus ik heb hem niet hier op tafel gezet. Anders maken we gratis reclame. We zeggen het ook. Al onze producties. Als jij wil sponsoren, ga je zelf komen. Het moet je aanspreken. Je moet mooi vinden wat we doen. Interessant vinden. En dan naar ons toe komen. Van de jaar, no. Meneer Gona, no, een maand dat we je sponsoren. No. No. Sponsors volgen ons ook. Hè. Alles op zijn tijd. We give it time. Give it time. Devin Beats heb je vandaag bij ons. In opdracht van Olu Essence. Parfums om u tegen te zeggen. Pagara season. Only they want see me fall. Matendo sabita na barki prosensi. Pagara season, Barkie Prosensu. Alles goed? Yes, man. Devin Beats. Die naam heb ik een paar dagen voor het eerst gehoord, eerlijk. Ja. Maar het was direct pakkend. Ja. Daarom, wanneer ik een naam mooi vind, noem ik het vaker. Het zit goed op de tong Ja. bij mij. Ik maakte contact met AJ Sasra. Nou, de man van mij, dat je Ja. weet toch, zijn flexie, Hindustani boy, milop de boy dat die zijn nog bezig wat dingen te doen. Ik zeg, hey, ik weet niet wat je gaat doen. Ik heb één van jullie nodig hoor. Eén van jullie, een connectie of zo. Nee, ik wil één van jullie hebben. Want flexie Hindustani boy toe of een dame, laat die komen. En hij zegt, weet je wat? Wacht, ik heb iemand voor je. Devin Beats. Beats doet me denken aan muziek. Dat Ja. is toch zo? Ja, helemaal. Happy New Year, we zijn nog in januari. Thanks for having me. Ik ben zo blij om hier te zijn, man. You're welcome. Showcon Media. Dit is Ja. Barkie Prosensu. Heel speciaal voor alle Surinaamse artiesten en getalenteerde personen. Ja, belangrijk om dat erbij te melden. Te Te vermelden. Ja. Alright, inderdaad, beats is wat ik doe. Gelijk in mijn naam te horen. Ik maak muziek. Ik ben een producer, ik ben een fulltime producer. Ik maak muziek. Ik ben al heel lang bezig met muziek. Ik ben al 21 jaar bezig met muziek. Ik heb 16 jaar live gemusiceerd. En nu ben ik 5 tot 6 jaar bezig. Fulltime as a producer, muziekproducer. Dus ik doe studiowerkjes. Ik heb live gelaten. Ik doe geen gigs meer. Zo af en toe. Vorig jaar heb ik een paar gigs gedaan. Ook met Sasra. En dat is het enige wat ik live heb gedaan. Maar ja, ik maak beats. 21 jaar al in de muziek. Hij ziet er zo jong uit. Dus, Hoe oud ben je begonnen, jongen, daarmee? ik ben op mijn toen ik 11 jaar was, ben ik gestart met muziek. Mooi, man. Ja. Maar met muziek beginnen heb je equipment voor nodig. Je hebt, Ja, behalve het talent. Ja, inderdaad. We zijn gestart met onze heilige nummers. De meeste van ons zijn zo gestart. En de meeste met wie ik heb gemusiceerd. En daarna was er een bandje, we komen uit Saramaka trouwens, oorspronkelijk. En er was er een bandje opgericht in Saramaka, genaamd The Beats. Zoals Beats. The Beats. En daar is mijn broer eerst gaan joinen, daarna ben ik gaan joinen.
En dat hebben we 16 jaar volgehouden. 10 albums verder. 16 jaar verder heeft de liedzanger toen besloten om voorgoed naar het buitenland te gaan. Toen dachten we, weet je wat, we gaan geen nieuwe lied meer gaan. Want de liedzanger wordt meestal het gezicht van zo'n muziekformatie. Toen dachten we, we gaan geen nieuwe lied meer gaan opbouwen. Dan is dat weer een jarenproces. Misschien weer 10 albums verder hebben we het daar afgesloten. En is iedereen zeg maar een beetje geshatterd hier en daar. En ik ben gestart met die productiebedrijf. Mooi man. Je zegt je bent begonnen met heilige nummers, hè? Ja. Wat bedoel je daarmee? Bhajans, wij noemen het bhajans. Dan zing je dat Bhajans. in de tempel zing je dat. Ja, dat dacht ik al. Ik dacht al in die richting zoeken. In de mandier. Ja. Dus begin je daarmee. Ja. Als groep hebben jullie Ja. die gebracht. Worden die ook normaal gebracht door muziekgroepen tijdens feestjes, notas of waar anders? Het hangt af wat voor feest het is. En soms als de klanten dat vragen. Maar meestal, er is een van die feestjes waar het kind wordt kaalgeschoren. Daar wordt het meestal gezongen. Ja, hoe heet dat feest alweer? Moeren. Moeren. Ja, ja. En dan zingen ze meestal 1 of 2 bhajans en dan starten ze met een normale repertoire. Oh, is net zoals het ook is toch binnen de Creoolse gemeenschap wanneer iemand jarig is, beginnen ze soms met stichtelijke muziek, Ja. weet je, christelijke muziek. En dan kan je weten hoor, wanneer ze zo mooi beginnen, wat daarna gaat komen Ja, is ja, ja. onstuimig. Ja, ja, ja. Ja, oké. Maar dus eigenlijk is dat ook zo dat je begint met wat je kent. Ja. En de rest komt later wel, want je bent opgegroeid in de mandier. Ja. Ja en nee. Want als klein kind doe je wat je wordt gezegd om te doen. Je denkt, oké, we moeten naar een mandier, we moeten God aanbidden. Dat is goed. Het werkt voor de mensen voor wie het werkt, zeg maar. Maar toen had ik nog geen idee van wat ik wil doen. Dus ik zong gewoon mee. Er werd wel gezegd van, je kan zingen wel. Maar ik zong er geen aandacht aan. Want je denkt, oké, je gaat geen carrière erin maken. Sowieso studie. Dus mijn focus was nooit daarop. Maar ik hield wel ervan. En ik wist nooit dat ik iets ervoor had. Ja. Ja, maar zo is het dus gestart. We hebben gezongen. Daarna hebben we met de muziekformatie is het iets professioneler, iets zakelijker geworden. En uiteindelijk heb ik zelf ik heb een andere carrière gekozen. Ik dacht, oké, ik ga studeren. En ik heb netwerk en applicatiebeheer gedaan. Maar ik wilde geen carrière erin hebben. Ik voel me veel beter bij muziek. Ik leef me uit met muziek. Dus ik ben blij dat ik die stap heb genomen om fulltime producer te zijn en om mijn droom gewoon waar te maken. Dus je netwerk en applicatiebeheer achtergrond kan je eventueel in de toekomst nog op terugvallen. Ja. Als je van tijd tot tijd even de materie bijhoudt, want er zullen ook ontwikkelingen zijn. Ja. Maar muziek is toch zo prettig. Ja. Ja, ik kan me helemaal terugvinden in wat je zegt. Echt waar. Ja. Kunnen doen wat je zo leuk vindt is mooi. Was er iemand anders binnen de familie of zeg maar jouw bloedlijn die al met muziek bezig was? Ik denk mijn opa's broer was wel bezig met muziek, maar daarna mijn opa zelf heeft niks gedaan. Mijn vader, mijn oom, geen van die mensen hebben iets gedaan met muziek. Totdat wij weer zijn gestart met die heilige nummers en dan wij weer iets van muziek hebben gemaakt en muziek weer zeg maar een beetje in leven hebben gebracht. Ja. Je opa's broer, herinner je je zijn naam nog? Sowieso een Gobind. Ik heet Devin Gobind. Hij is sowieso een Gobind. Gobind, toch? Ik denk dat hij Maharaj heette. Maharaj, I think so. Maar hij is zo lang. Ik heb hem zelf ook niet gekend. Het is me verteld geworden dat hij bezig was met muziek. Dus ik kan hem zelf ook niet judgen. Ik weet ook niet hoe goed hij was en of hij nou daadwerkelijk bezig was met muziek. Niets van hem terug te vinden op YouTube? Niets online? No, het is echt oude tijd. Ai. Maar die mannen hebben geleefd hoor. Ze hebben genoten hoor in de tijd hoor. Ja. Dat soort verhalen hoor je. Ja. Nu, wat ik sterk vind van jou, je praat in de we-vorm, de wij-vorm, heel sterk. Ja. Veel mensen, wanneer ze binnen teamwork succes bereiken, succes boeken, hoor je ze
alleen maar praten over zichzelf. Ik en mijn. Nee, Barkie Procent is teamwork. Ja. Ja. Showcon Media is teamwork. Ja. Ik ben slechts het gezicht. Maar zonder mensen achter de schermen, Ja. zonder de regisseur, zonder de cameraman, zonder de editor, ben je nergens en niks. Ja. Sterk dat je dat doet. Hoe ziet de bezetting eruit? Wie en wie zijn nog meer binnen de Beats, zeg je? Nee, de Beats was die muziekformatie die er ook Toen, bestond. die waar- naam is veranderd. Nee, dat was een muziekformatie. Het bestaat niet meer. Maar daar is waar ik mijn ervaring heb opgedaan. Mijn productiebedrijf heet Devin Beats. Daar ben ik de producer. Ik heb jammer genoeg niet meer iemand. Maar ik ben wel op zoek naar iemand die mijn administratie voor me kan oppakken. Ik heb eerder bestond het team uit 3 mensen. Eén persoon die een consultant was, die eigenlijk een second opinion had op elk nieuw werk dat binnenkomt of elk nieuwe partnerschap of mogelijke partnerschap. Dan zit je te praten van oké, kunnen we misschien een partnerschap aangaan met Showcon Media bijvoorbeeld. Wat kunnen we voor Showcon betekenen? Wat kan Showcon voor Devin Beats betekenen? Weet je, dus zulke dingen. En hij is er ook nog, maar hij is ook naar Nederland. Oh. Hij is voorgoed naar daar, dus we bellen wel, maar alleen hij heeft daar zijn werk, hij heeft daar ook zijn dingen te doen, waardoor we niet meer zo vaak connecten. En voor mijn admin had ik wel iemand, maar dat is jammer genoeg door privéredenen kan ze niet meer. Dus ik ben op zoek naar iemand die eigenlijk dat kan doen. Voor nu bestaat Devin Beats uit Devin alleen, maar wel wat partnerschappen. Ik wil partnerschappen met een paar van mijn klanten die tevens ondernemers zijn. En dat ik wel vaker dingen met ze heb. Mooi. Ja. Een combinatie met ondernemerschap is het beste wat er kan Ja. zijn. Een administratieve persoon heb je nodig, dus toch? Ja. Oké. Wat verwacht je van die persoon? Kijk, ik ben een creatief persoon, Olu. En ik hou van muziek en ik hou van het creatief zijn. Om creatief te zijn moet ik goed slapen. Als ik wakker ben en ik ben een koffiepersoon, ik hou van koffie. Ik hoef geen alcohol te hebben, niks te hebben. Ik moet zwarte koffie hebben met niks zonder melk, zonder suiker. If me kiss me koffie met de 100, ben ik full on. Maar als je een bedrijf hebt gestart, dan hoort er wat planning erbij, hoort er wat administratie erbij. Want als je hebt gezegd, luister, Olu, ik maak een beat voor jou, deze zaterdag ga je het krijgen, dan gaat Olu zaterdag die beat van je verwachten. Maar creatieve mensen zijn anders. Soms zit ik en soms komt er niks in mijn hoofd. Maar dat kan ik de klant niet gaan uitleggen. De klant weet, zaterdag moet ik krijgen, want de klant heeft dan bijvoorbeeld zondag een clip gepland of maandag een recording gepland of whatever, daarop volgend. Ja. Dus administratief moet er dan gekeken worden naar eigenlijk mijn behavior. Hoe ik ben als mens. Ik heb dat eigenlijk al door, hoe ik in elkaar zit. Maar bijhouden. Bijhouden van wanneer is het project binnengekomen en wanneer moet het aangeleverd worden. Uiteraard aan het eind van het jaar wil ik ook een analyse kunnen maken. Oké, hoeveel van projecten zoals, ik geef maar een voorbeeld, projecten zoals Vader Jacob, hoeveel heb ik die gehad? Hoeveel projecten zoals Bloemetjes daarbuiten, hoeveel projecten heb ik daarvan gehad? Zodat ik het jaar daarop volgend, dat ik betere bijvoorbeeld deals kan weggeven, acties kan weggeven. Of dat ik de markt beter begrijp van oké, ik zit hier in die markt. Wat verwachten de klanten van mij? Ja, en waar kan Devin Beats scoren en waar is Devin Beats zwak? Waar moet Devin Beats gaan werken? Ja, die administratieve persoon, per wanneer zou die persoon kunnen beginnen? Mocht die goed bevonden zijn? Je vraagt me niet zomaar. Ja, op zich niet. Omdat ik weet dat de mensen kijken die gaan willen, maar daarom vraag ik het alvast. Ja. Kijk, administratief kan eigenlijk vanaf volgende maand, vanaf februari kan het zo het al. Maar weet je waarom, Devin, ik dat ook vraag? En nu een right to the point question hoor. Ja, Moet de administratieve persoon die je wil hebben muzikaal zijn. muzikaal zijn? Ja. Zou beter zijn, maar hoeft niet per se. Het hoeft niet per se, want ik denk dat ik aan de hand van hoe de persoon is. Sommige mensen zijn heel goed in het bijhouden van dingen, Olu, maar minder goed in het opvangen van dingen. Opvangen als in, je bent in een gesprek en je vangt iets op en je vertaalt dat in, zeg maar, in
technische termen. Bijvoorbeeld, als Ole zegt, ja, Devin Beats, ik wil een liedje maken, Vader Jacob. Het moet goed klinken hoor. Oké, maar wat bedoelt u met goed? Nee, het moet echt trangen, het moet echt fire zijn. Oké, maar wat is fire? Wat heeft u een voorbeeld? Dus ik denk, die gesprekken voer ik nu nog. Maar ik zou het wel in de toekomst, als iemand die administratie voor me doet, als die persoon dat ook kan opvangen, dan kan ik full creatief zijn. Is er een Dus- bepaald ras dat je prefereert daarbij? Nee hoor, helemaal niet. Eerlijk toch? Want Nee. nog steeds zie je in Suriname bepaalde bedrijven waar je echt maar één ras ziet. Dan denk je van, Nee. Het heeft niks te maken met ras. Alleen het werk aannemen, het noteren en het bijhouden van dat proces, van dat traject bijhouden. Bijhouden van Super. dat traject. Ja, man. Super. Ik hoor die creatieve man, maar ik hoor ook die ondernemer. Dat is wat me het meest boeit. Ja. Omdat je zo creatief mogelijk kan zijn, maar als je niets van ondernemerschap hebt Ja. zelf, Ja. of het niet in huis haalt, Ja. dan ga je projecten gedoemd zijn te mislukken. Ja. Vroeg of laat toch, maar dat geld komt maar binnen, maar je kan het niet beheren. Je weet niet, je hebt geen planning, je hebt geen logistiek, je hebt niks. Ja. Super. Met die beats kun je veel bereiken. Waar kunnen we beats horen die jij gemaakt hebt? Voor nu op YouTube, als je Devin Beats gaat intoetsen. D-E-V-I-N beats. Trouwens ga je ook zien in de titel van ons. Ja. Uh-huh. Dan zijn de meeste producties die je hebt gemaakt, gaat u daar vinden. Of gaan jullie daar vinden. Uiteraard, het is mij gezegd dat ik eigenlijk niet... Vaker hebben jongens me gezegd dat ik mijn eigen kanaal moet gaan opbouwen. Maar zoals ik al eerder zei, mijn creativiteit heb ik wel. Maar de dingen eromheen, bijvoorbeeld de marketing. In de tijd van nu, Olu, moet je, als je artiest of producer of een succesvolle business wilt hebben, moet je alles zijn. Je moet alles zijn. Je moet influencer zijn, je moet een goede prater zijn. Je moet van alles kunnen doen. Ai. Op elk gebied moet je de mensen kunnen overtuigen van... dit is mijn product en kijk naar mijn product of kijk wat ik kan doen. Toch, je moet op elk gebied aandacht kunnen trekken. En echt, to be honest, het is nog een proces voor me. Want ik weet, ik heb heel veel producties daarbuiten. Maar mijn eigen kanaal is nog zwakjes, 2K, 3K volgers maar. Weet je, dus dat moet ik gaan oppakken. En je moet er tijd voor hebben hoor. Ja. Dus, want je eentje is veel. Ja. Een kanaal groeit qua following naarmate je upload. Je moet constant bezig zijn, je moet dat ding monitoren. Het is een daily thing, day to day Ja. Dus activity. ook daar heb ik, daar is waar dat ding van team eigenlijk ook komt. Dus als je mensen hebt, dan kan je zitten praten, dan kan je ideetjes uitwisselen. Op die manier. Ja. Ja. Maar is er één pokoe waarvan je die beat gemaakt hebt, waarvan je nu kan zeggen van hé, laat me die noemen, want ik geniet elke keer weer wanneer ik er naar luister. Jazeker, er zijn heel veel. Maar een van mijn favorieten is, het liedje heet Sula, S-U-L-A. Het is een collab van Sasra en Zaga Zaidupa. Die ken ik. Ja, dat is mijn productie. Jouw productie. Ja. Thanks, man. Respect, maar trouwens, als jij met die Sasras omgaat, hoefde ik je eigenlijk die vraag ook niet te stellen van, maar hoe moet je administratieve persoon eruit zien? Want die boys gaan echt met iedereen om. Ja. Echt met iedereen om. Dus ik weet niet, ik geniet er zo van wanneer ik zie dat verschillende rassen met elkaar omgaan en in alle oprechtheid, man. Ja. Zoveel lobby hebben en afgaan op de kwaliteit. Als je niets nut bent en je kan niets toevoegen aan wat ik doe, sorry, dan niet. Ja. Maar als je het kan toevoegen, dan ben je nodig. Ja. Ja. Er is ook iets waarover ik wil praten, hoor. Dat we iedereen, de meeste artiesten uit Suriname, als we vragen, oké, maar wat wil je met muziek gaan doen? Wat wil je met zingen bereiken? Ja, ik wil Suriname op de kaart zetten. Ja, ik weet nog niet. Toch, het is onduidelijk. Ik weet niet of we nog niet genoeg erover hebben nagedacht. En ik denk ook, ik wil ook Suriname op de kaart zetten. We zijn allemaal bezig daarmee. Maar we moeten het buitenland ook naar Suriname brengen. Dat kunnen we alleen doen met cultuur. Want Suriname, we zijn zo mooi en zo'n mooi land en zoveel culturen komen bij elkaar, Olu.
het is zo'n mooi ding. En daarom probeer ik in mijn muziek ook wat cultuurdingetjes te zetten. Dat vooral voor een buitenlands artiest. Als een buitenlands artiest bij me komt, probeer ik bijvoorbeeld, als het een Hindoestaans liedje is, zet ik een Hindoestaans instrument erin. Omdat ik weet, het koppelt het terug, het brengt je terug, het koppelt het terug met Suriname. En is Sranan cultuur. Saranan cultuur. Toch? Goed. Ja. Is het een ander type lied, zet ik bijvoorbeeld een gamelang erin. Is het iets, dan zet ik iets van een bikipuku erin. Waardoor ik eigenlijk op die manier probeer om niet alleen Suriname op de kaart te zetten van kwalitatief muziek, audio, videoclip, alles. Maar dat het buitenland ook naar hier komt om te kijken van, oh wacht even, dus ze hebben eigenlijk die beats die wij hier hebben, maar ze hebben nog iets erin. Arkasandisi. En daarmee, ja, dat is wat ik wil gaan doen in de komende jaren, man. Ja. Sterk. Sterk. Je hebt erover nagedacht, je hebt erover doorgedacht. Ja. Merk je het soms toch wel dat je met die studie die je gedaan hebt, Ja. binnen je producership toch iets kan doen? Dus merk je niet zo van, hey, dit wat ik zo goed kan doen als producer, heb ik te danken aan die opleiding die ik gedaan heb, hoor. Om terug te komen op opleiding. Ik heb heel iets anders gedaan. Ik heb netwerk en applicatiebeheer gedaan. Maar in dat proces om dat te doen, leer je bijvoorbeeld hoe je moet bijhouden. Je leert, er was een vak studieloopbaan. En dan leer je omgaan, leer je jezelf kennen. Oké, welke competenties heb ik, waarin ben ik goed? Nou, maak je zo'n competentiekaart. Dan kijk je, oh, communiceren, hierin ben ik goed. Oh, wacht even, time management, hierin ben ik niet goed. En dan ga je dat op maandbasis of op kwartaalbasis ga je dat bijhouden en dan ga je het bijschaven. Maar hoe kan ik mezelf daarin gaan verbeteren? Oh, dan ga je targets maken, je gaat doelen maken en doelen opstellen. Maar dan ook die doelen opstellen, er is een STAR-methode, zo'n STAR-methode. Maar dat is alles een studie. STAR-methode, dat het meetbaar is. En dat je een short-time doel hebt en dat je ook long-term doelen hebt. En dat is wel allemaal te danken aan mijn studie. Want dat kan ik nu bij Devin gaan toepassen. Persoonlijke professionalisering. Toch? Ja, belangrijk, belangrijk. Maar zelfs het vak zelf heeft niet veel te maken met wat ik doe vandaag de dag. Maar, kijk, ik gebruik bijvoorbeeld mijn vingers om muziek te maken. Ik klop het af, maar je kan sabi sam sawandi. Dus ik moet ook een plan B hebben. Daarom is dat er, mijn studie is er. Ade, maar ik doe gewoon wat ik leuk vind op dit moment. Ja. Super. Welke beat droom je van? Denkende van, ik wil dat nog proberen. Ik ben er nog niet aan toegekomen, maar ik wil dat echt doen. Jazz. Ja. Maar jazz is jazz is zo mooi, Olo, maar ik kan het niet. Ik moet mezelf daarin gaan verbeteren. Dat is gewoon iets waarin ik beter moet gaan worden. Dat is echt big time, hè? Big time, ja. Internationaal dingen. Internationaal, hoor. Big time. Wanneer je ergens komt en denkt, voelt zo goed, jongen. Weet je voelt je mens. Je weet toch? Je voelt je gewaardeerd. Je voelt je geteld. Je komt ergens en je hoort die jazz. Je mag erbij zijn. Voelt goed aan. Ja, is zelfs intoxicating. Zo, ja. Ja, hè? Maar dat is een van de dingen. Dus jij houdt van jazz. Ik hou ook van jazz. Is er een stijl waarvan je zou zeggen... Ik ken die vraag. Nee, boy, Olu. Ashara, ik kan het niet voelen. Ik hou er helemaal niet van. Liever bestond het niet. Nee. Ik kan naar alles luisteren. Natuurlijk zijn er limitations. Kijk, naar metal ga ik niet lang kunnen luisteren, want dan krijg ik er hoofdpijn van. Omdat ik probeer uit te pluizen. Toch van, wat gebeurt er nou in dat liedje? Technisch probeer ik daarna te luisteren. Dus ik kan naar bepaalde muzieksoorten niet lang luisteren vanwege mijn technische achtergrond. Omdat mijn piggy arkiesa, maar doe maar dat is gitaar, doe maar dat is drummer, doe. En dan krijg ik uiteindelijk, als ik te lang daarna luister, krijg ik hoofdpijn. Je hebt gelijk. Maar bij dat een feest laatst, dan was ik om me verheugd op een band. Die me van de man play. Zij hebben gelukkig als laatst gespeeld. Ik kan niet blijven. Want
Ook al zou je niet gaan dansen, je wil genieten van die muziek. Dus het mag opgewekt zijn. Maar dan nog wil ik die gitaar kunnen onderscheiden van die sound van de keyboard. Dat spel, die harmonie. Maar dat ding was zo rommelig dat ik zei van, hey, no. Onkel, ik was met mijn oom daar. Onkel kogwe, no. Onkel, misap dat je geniet van mijn pori, precies, maar ook gwe. Maar had niet. Ik kan niet, maar no. En ook al zou je even niet willen focussen erop, je gaat drank halen, je gaat meer eten halen. No. Als je van muziek houdt toch, kan je niet ergens zijn waar die muziek niet goed is. Mino matang, no. Nee. Ik begrijp je. Gelijk Echt? heb je. Ja. Dus having said that, is het zo dat ik eigenlijk naar alles kan luisteren. Ik heb niet eens een favoriet lied of een favoriete genre. Ik kan naar alles luisteren. En ik moet als producer ook up-to-date blijven van oké, wat is nu gaande? Wat is nu gaande in de wereld? Wat vinden mensen nu leuk? Vinden ze nu trap leuk? Of vinden ze afro leuk? Of vinden ze EDM leuk? Want we kennen die tijd nog van EDM. Heer Kondre. Heer Grondtapu bedoel ik. Weet je, dan heb je weer die tijd van Afro met Burna Boy, al die pokus van hem. En dan gaat ook de hele wereld gek. En plotseling heb je weer een tijd van opa, en je kunt op pokus dat die. Dus ik als producer moet blijven luisteren naar alles wat uitkomt. En het is goed, als productiebedrijf moet je up-to-date zijn. Mooi waarmee je bezig bent. De muziek, eigenlijk is muziek ook healing, hè? Dus, je had het net over of er een bepaalde ras, of mijn voorkeur gaat naar een bepaalde ras. En muziek brengt mensen bij elkaar, Olu. Het brengt mensen bij elkaar en met ons muziek moeten we ook kunnen laten zien van, we kijken niet naar hoe God jou heeft gemaakt en hoe God mij heeft gemaakt. Allemaal nasranamang. Dat is zo belangrijk en ik wil het echt benadrukken. Ik wil het echt. Ik kan het niet genoeg benadrukken hoeveel ik wil dat we dat naar buiten brengen. Dat mensen ziet van, maar wacht even, Suriname, je weet toch, het is zo'n mix-max, maar we leven in harmonie. Daarom moeten we hier starten. We moeten Suriname schoonhouden, we moeten lief zijn voor elkaar. We moeten, als Surinamang moeten we Suriname gewoon goed vertegenwoordigen, overal waar we zijn. En daarbij heb jij als producer met vele anderen een belangrijke rol. Want de muziek brengt mensen bij elkaar, zoals je zegt. En jij maakt die muziek. Ja. Geweldig, jongen. Super. Is er een artiest van wie je zegt, met die zou ik willen samenwerken? Er zijn heel veel. Er zijn producers met wie ik samen wil werken. Maar bijvoorbeeld iemand als Kennedy, voor hem zou ik een beat willen maken. Iemand als Tamaru, voor hem zou ik een beat willen maken. Maar ook iemand die bijvoorbeeld naar die podcast zit te kijken en denkt van, ik wil wel zingen, maar ik twijfel of ik kan zingen. Ook voor die persoon ben ik bereid te maken, want iedereen heeft een begin. Wat gebeurt er? Meestal, vanwege marketing, wordt er alleen gekozen voor bekende namen, grote namen. Wacht even, Olu heeft bijvoorbeeld gewerkt, of Devin heeft gewerkt met zo iemand. Dat is ook wel goed, voor marketing is dat goed. Maar soms moet je mensen ook een kans geven. Precies dat wat we doen hier in de podcast. Bij ons komen niet alleen populaire mensen. Ja. Ook mensen die upcoming zijn. Omdat het ergens begint. Klopt. Terecht zeg je dat. Dus ik sta helemaal open voor, ik zou wel willen werken met mensen, maar ik sta open voor iedereen. Ben je op social media? Ja. Sowieso. Ja, Devin Beats, ja. Gewoon Devin Beats, hè? Ja. Facebook, Instagram, TikTok ook. Mensen die geïnteresseerd zijn kunnen wel berichten sturen. Helemaal. En mijn e-mail ook, info@devinbeats.com. Info, apenstaartje, devinbeats.com. Ja. Oké, dus dat is super. Dan begeleid je ze als het ware, want ik denk dat ik kan zingen, maar ik twijfel of ik kan zingen. Ja. Maar ik kan ook bij Ik heb vaker mensen gehad die hebben geprobeerd. En ik zeg ze van, oké, luister, je bent nog niet ready. Je moet misschien dat geld wat je wil gaan uitgeven aan een productie en een muziekvideo. Ga misschien voor een jaartje naar zangles. Ga je stem leren ontwikkelen. En dan kom je terug. Want tegenwoordig heb je allerlei toestanden. Hè? Mensen die helemaal niet weten te zingen. Maar producers doen gewichtige dingen met de technologie. Waardoor het lijkt alsof de persoon kan. Totdat de persoon een keer live moet komen. Ja. Oh, joi. Hey! Ja.
Dus jij zegt wel eerlijk van, kom na een jaar Ik terug. zeg wel, maar die persoon moet dan ook willen. Want als jij zelf vindt van, man, Devin praat nonsens hoor, ik ga toch gewoon bij die andere producer, want inderdaad, toch kan die producer mijn stem voor me tekenen en het komt uit en ik ga. Maar dan heb je dat stukje van, oké, als je live gaat optreden, en het klinkt dan niet minder goed. En dan krijg je alle soorten situaties van, oh, dan ga ik playback doen, whatever. Maar deze dingen gebeuren ook in die markt. Want dan begin je die populariteit te krijgen, want die producer heeft je pokoe mooi gemaakt. Ja. En dan wil men je nu live zien. Ja. Maar ik kan ook niet alles zo beslissen. Ik geef wel advies. Kijk, dit zou je eigenlijk moeten doen. Uiteindelijk is het hun taak. Ja. Is het hun keus bedoel ik. Ja, wat ze gaan doen. Devin Beats, je doet gewoon waarvan je houdt, man. En na 21 jaar. Het is niet niks. Het is mooi wat je doet. En blijf doen wat je doet, man. Dankjewel, Olu. Ja, je had het over samenwerkingen. Showcon Media staat open voor een samenwerking met Devin Beats. Hoe Ja. die samenwerking eruit zal zien, zien we wel. Ja, Weet je, want ik zie je knikken, dus het voelt aan alsof je dat ja ook wil. zeker. Ja, Je weet toch? waarom niet? Ja. Dus dat gaat sowieso komen. We gaan jullie blijven pushen. Ik blijf bewust jullie zeggen, omdat die administratieve persoon gaat Ja, komen. ja. En wat je nog nodig hebt. Heel veel succes met wat je doet. Dankjewel. We zien je heel groot worden. En werkelijk het buitenland brengen naar Suriname. En dat jij ook Suriname zal gaan vertegenwoordigen. Helemaal. Op grote festivals en zo. Ja. Blijf die nederige guy. Blijf openstaan voor alle culturen. En je zal echt groot worden. Ja, dankjewel, Olu. Heel veel Stel het zeer lobby. op prijs, man. Echt waar. Heel veel lobby. Heel veel lobby. And thanks to Showcon Media for having me. You're welcome. Anytime, always. Devin Beats. En deze. Dit is de laatste voor wat betreft Pagara Season. Kijk uit naar het volgende seizoen. Boep. Boom. Again. Aye. Skip Condelaphy. Boy, I boy. Over the young. Every They want Saturday. see me fall. CMA Matendo Radio. sabi kakabar ki prosensi. Olu they want see me fall. Matendo sabi kakabar ki prosensi. They want see me fall. Over the young. Matendo sabi kakabar ki prosensi. Olu they want see me fall. Matendo sabi kakabar ki prosenja.